Ik ben Robert-Jan Stips en ik ben gevraagd om mee te werken aan dit boek en dat doe ik graag. Dus het beeld van zo'n stad, dat vind ik een ontzettend goed idee om dat vast te leggen met foto's. Zeker foto's lenen zich daar natuurlijk bij uitstek voor. De manier waarop het Herman het gedaan heeft is gewoon heel mooi geworden. Ik heb zelf een kleine quote aan toe mogen voegen over het feit. Ik was toen in die tijd was echt wel een beetje boos op de regering. Dat we als artiesten in theaters moesten gaan spelen met, wat was het? Hooguit 30 man, misschien was het nog wel minder toen. Toen heb ik het vergeleken met dat ze zo goed waren dat we mochten gaan zwemmen in zwembaden. Maar er mocht dan wel alleen maar 15 centimeter water in zitten. Zo'n gevoel geeft dat als artiest. Het is een heel mooi boek en ik wou graag ook een lied over zingen. Over die situatie. Het is een beetje profetisch lied. In 2004 met Freek de Jonge geschreven voor de televisieserie De Vergrijzing. Het lied heet Quarantaine. Nou ja, de rest spreekt vanzelf. Ik mompel zacht haar naam. We zijn gescheiden. Ik eis weer door de kamer. Met de telefoon, ze belt me de hele dag. Ik was nog net op tijd, maar haar hielden ze tegen. En op de vraag waarom, zei iemand in een witte jas, omdat het niet meer mag. Ik zie een ambulance, hoor meerdere sirenes. In de verte het janken van het door de voorschriften gedoemde hond. Er vaart geen boot meer, er rijden geen treinen. En vliegtuigen staan doelloos als vastgevroren zwanen aan de grond. We zijn te ver gegaan, te ver, vooral te vlug. We zijn gevangen en we mogen niet vooruit. We kunnen niet meer terug. We kunnen niet meer terug. Verlangen. Ik sta voor het raam. Kijk naar de kadavers. En zwaai overdreven naar mijn boze buurman aan de overkant. De straat is leeg, de mensen zitten in hun huizen. Er waait al maanden een besmettelijke ziekte door het land. We zijn te ver gegaan, te ver, vooral te vlug. We zijn gevangen. En we mogen niet vooruit, en we kunnen niet meer terug, kunnen niet meer terug. Verlangen, en hoewel het lente is, waaien de bladeren van de bomen. Er drijft een dode kip in de rivier. Was jij maar hier, maar jij bent daar en mag hier niet meer komen. We zijn te ver gegaan, gevangen. We kunnen niet meer bij elkaar, niet in elkaar, niet op elkaar, niet met elkaar, niet van elkaar, niet tot elkaar, niet aan elkaar. We kunnen nog slechts naar